En de giraf, de allerlangste nek. Deze aflevering wordt deels gesubsidieerd door de gemeente Maastricht en de provincie Limburg. Met dank aan MIC en Spelenderwijs Kindontwikkeling. Hoi en welkom bij aflevering 3 van Plat in de Ploeg. We zijn vandaag op de kinderopvang. We gaan vandaag in het ochtendprogramma metlopen. Ja. Dus we hebben van die kleine poeten. En er is hier een heel speciaal programma. Het Julke-project eruit hier. Dus dat betekent dat ze dus het dialect ook actief in de kinderopvang uitdragen. Ja, het is gewoon eens even onderzoeken wie ze dat hier doen. De kinderopvang allemaal deed. Suus. Oh, wat denkt ze? Wat denkt ze van een kinderopvang allemaal deed? Ja, ik denk dat ze er gaat van een pedagogische opleiding voor een mos hebben gedaan om hier te kunnen werken. Dus of ja, pedagogisch medewerker of pedagogiek, dat denk ik. We lopen vandaag met Manuelle met. Ze is pedagogisch medewerker. En die gaan we ons even bevragen. Ja, kom maar mee. Hoi, leuk dat je kijkt naar Plat in de Ploeg. Ik ben Lot uit Limburg en samen met mijn bestie Suus gaan weer aan de gang. In Plat in de Ploeg sloegen we ons uit in verschillende beroepen. Van werken bij de televisie, sjoefelen in de grond of zelfs het runnen van een kinderopvang. Wij is de echte ploeger. Dus Suus zit in Plat in de Ploeg. Leer mij het zelf te doen. Weet je wat veel dat steeds, Suus? Ja, zelfstandig worden in een kleine kinderpad. Dus zelf mijn schoentjes aan, zelf mijn jasje aandoen, zelf mijn fruitje maken. Oh, dat heb ding ze echt al goed. Dat is inderdaad een Montessori. Ik heb trouwens vandaag Sophie metgenomen. Hè? Maar Sophie is achter de schermen. Dus die zit hier af en toe voorbij flitsen. We zitten dus in het centrum Maastricht. De crème de la crème. Kijk hier wie schoon. Ik weet niet meer waar het was. Oh, we kunnen naar beneden. Kom. Wacht, ze filmen de achterweg. Ik wil even... Nee! Nee, dat hoeft niet op in. We zijn nu binnen. Ja, en we hebben de deur gevonden. Ja. Want hier staat de peuteropvang. Kijk, wie wacht deze kleinkind. Als kind komt ze gewoon niet uit. Hallo. Hallo, precies. Hallo, hallo. Goedemorgen. Susanne, goedemorgen. Lotte. Manuel, goedemorgen. Ja. Hoi. Welkom. We zijn vandaag weer Plat in de Ploeg. En voor iedere aflevering hebben we een kameraad. Ik stel voor aan Manuel. Dit is onze kameraad voor deze aflevering. En een kameraad met de ins en outs van de werkplek en deelt handige tips. Wij mogen met haar met op paard. Ik ben pedagogisch medewerker, dus ik let op de kinderen de ganse morgen en ik doe oudergesprekken en van alles. En deed ze dat al lang? Ik doe dat al 34 jaar. Je zit heel gaat ervaring hier. Ja, ik heb een heel grote trucendoos, hoe ik van alles uit kan rollen als ik zo ga van oh, wat is dit vergeet. Ik hoop dat we vandaag gaat van mogen leren. Ja, we hebben wel een paar badjes vandaag, dus ik heb wel goed Ja. komen. Even als je een rondleiding kreeg door. Ja, je kan zo'n rondleiding krijgen. Ja. Een bank, zou je zeggen, maar dat is bij juist de leeshoek. Oh, de lezen. Dus ja, dan maken de kindertjes boekjes pakken, kunnen ze lekker zitten lezen. We hebben hier een boot, dat is, die staat hij nu eenmaal. Dit is echt chic. Een keer dat je de Titanic toch? Ja. Maar ze wel maar met één kindertje erop. Er mag één ja. kindertje per keer op de boot. Ja, want anders, dat hebben we een tijd lang niet gehad, maar dan lag er zo'n berg. Dan duiden ze maar in eraf. Oh, Oké. Weet ik gek van hoe het zien. die is zo. Probeer het. En dit is dat nummer voor de huiszoek. Ja, heel leuk. Je Ja. kan echt koken. Is het ook een wasmachine en een vaatwasser? En dat wasmachine, dat is heel fijn. Vooral als ze er heldingen in doen. En wat gebeurt hier? Eén keer in de wasmachine. Dan werd wel goed gekletst dan. Ja. Oh, dat gaat dan. Oh. Mag zien al Dankjewel. Wat is Ja, dit? dat was een mixer. Toch? Oh. Oh, een mixer. Het was Ja. een mixer. Ja, we hebben het hooligans van de MVV die hier rondlopen. Kasten met speelgoed en dat is de bedoeling dat ze dat op de tafel doen. En dan hebben we voor hij dat nummer voor het atelier. Uitproberen wat ze met het materiaaltje en wat eigenlijk. En deze. En soms als ze dan even niet opletten, dan hebben ze zoiets van gewoon het tekenen zonder beperken. Laatst hadden 2 kindertjes die hadden de stiften gevonden en die denken, ach dat lijkt wel op de schmink van de carnaval. Dus die hadden Marijn gezellig zitten schminken. En we hebben hier nog een bouwhoek. Kan je zich voorstellen wie dat uitziet als ze die allemaal omgooien? Ja, dit kan ik me helemaal voorstellen.
We zitten nu te wachten tot iedereen naar binnen komt. Dan mogen ze gewoon zelf al gaat pakken. En sommigen vinden het wel lastig om afscheid te nemen van hun ouders. Hallo. Oh, het ziet echt er chic uit. Wie is die? Jean. Hoi Jean. Het is zelf goed gezond. Ja. Fashion icon. Past dat? Dat heb ze dikster gedaan, of niet? Is dat de eerste keer? En ik wil deze. Doe ik maar erbij. En is wat was die verkleed met de carnaval? Marshall. Wat is het? Marshall. Marshall? Oh, Marshall. Oh, een Marshall. Oh ja. Dat is echt wel een piraat. Ja. Echt goed. Echt goed. Ik ben nu genoeg en dan komen ze Fries spelen. En ik heb al het vrienden gemaakt. Hier is het theekransje even aan de gang. Nee, het is geen theekransje. Oh, sorry. Dit is een ontbijten. Oh. Ja, ik heb zo'n koffie gekregen en Moos heeft de eitjes gebakken. Oh, lekker, lekker. Moos, heb ze nog een eitje voor mij? 2 eitjes. Leg het maar erop. Dank je. En Lotte ook in? Dank je. Tot nu toe. Moos zet eieren in de vaatwasser, dat klopt niet. Zo, wat heb ik goed de kindertjes neben me zitten vandaag. Die zien goed. Is die maar lief zien. Fanny is weg. Die zit in Spanje, die is aan de sangria. Nou, dan gaan we maar eerst gewoon zingen. Hè. Goeiemorgen, goeiemorgen, goeiemorgen allemaal. Goeiemorgen allemaal. Wie is het met u? Emmanuel? Ja. Wie is die mevrouw? Ik ben Suus. Oh, hi Suus. Hallo. Kun je het doen? Ik kom eens met Kiekje vandaag. Oh, ik vind het leuk. Ja, ik vind het nu al heel gezellig. Oh, er zit nog een juffrouw. Wie besticht dan? Hi, Hanneke geven, hè? Hi Lotte, alles goed? Ja. Ik wacht tot hij ook het Schulke-project plaatsvindt. Ik wil nog meer weten over het Schulke-project. En daarvoor moet ik naar het Hoes voor het Limburgs. Kennis- en expertisecentrum op het gebied van de Limburgse taal. Zou je zich even kunnen voorstellen? Sylvia Segers, ik ben werkzaam voor het Hoes van Limburgs. Of wat is het Schulke-project? Schulke is het programmalijn van het Hoes van Limburgs om de Limburgse taal in de kinderopvang meer een plaats te geven. Zo willen we pedagogisch professionals motiveren, inspireren, stimuleren om het Limburgs meer met de kinderen in de groep te spreken. En waarom is dat zo belangrijk eigenlijk? Nou, meertalig zijn, meertalig opgroeien. Dat is al als Nederlands en Limburgs. Het heeft een aantal fijne voordelen. Dat is zowel cognitief in die hersenen gebeuren een aantal. Waar werkgeheugen, wie ze kan focussen, wie snel ze kan schakelen tussen dingen. Maar ook het sociaal-emotioneel welbevinden. En als je gezien wordt in die eigen taal. Wie reageren de kinderen erop? Hartstikke goed. Zelfs de kinderen die niet van thuis uit het Limburgs hebben meegekregen, Ja. dus die in het Nederlands werden opgevoed, die draaien gewoon met in de groep. Kriegen dat heel goed met, omdat het natuurlijk ook meer is dan taal alleen. Hè. Dus ze zijn van gewoon aan tafel om te eten. Ook al heeft het kindje het woord eten bijvoorbeeld nog nooit gehoord, maar dan komt ze met de boterhammen aanlopen, dan is dat een samenraapsel van communicatieve uitingen. Ja, het is nu 2024. Was tijd Schulke over 5 jaar? Zitten al goed gebeteld in. Sowieso Zuid-Limburg, Midden-Limburg begint nog een beetje te groeien. Noord-Limburg hopen we ook weer een stap te kunnen maken. Hoeveel locaties heb je er nu ongeveer? Tussen de 20 en de 24. Stel als ouder of pedagogisch professional heb ze gezegd van, oh ik wil dat ook. Wat moeten ze dan doen? Ja, meld zich. Zeker, je hebt interesse of je er meer over weet en dan nummer voor contact op. En dan kunnen we altijd vrijblijvend in gesprek gaan. Wat is het project? Wat hield het in? Wie kan je meedoen? Ah, super. Ja, dankjewel. Het is niet dat ik meertalig Goed, hè? ben opgegroeid eigenlijk met Limburgs en Nederlands. Ja, zeker. Ja. Dat was met Sylvia. Nu terug. Heb zich die kussen al opgeruimd? Ja, dat doen ze. Oh, hij liggen ook auto's. Die gaan wel. Nou, dat Was ze zenuwachtig? Ja. Oké. Koffie in de vrije thee. Oké. Ja. Sorry, Sophie. Nee, sorry. Maar ben je een beetje geknuld? En wie veerde bij school bezig? Kom jong. Oh, wacht even. Wie moet dat? Zo. Zo. Dus even kijken of we dat kunnen potsen.
Doe maar. Oh, je hebt flink water. Moos, pak dit nog lekker uit. Oh nee, wacht, hier nog. Van het hele land en de giraf, de allerlangste nek. En het nijlpaard, de allergrootste bek. De pap Zit en ik zit nu als een leeuw. Wow! Dit worden wel chique pauze hier, hè? Hey Nina, wat voor kleur ben je aan het gebruiken? Roze. Dat is mijn lievelingskleur. Dit vind ik ook. Ja? Ja, dat is Montessori, hè. Voor dadelijk op. Leuk het doen, hè? Zal ik even helpen? Hé, die maar stee ophangen. Ik kom dich helpen. Kijk, hou ik hem vast. Ik heb dich helpen ook. Je moet dich openkniepen, Luna. Kijk, zo. Luna. Zo. Ik kan dat. Open. Nou, Luna gaat dat even doen. Zo. En dan moet ze hem zo erop doen. Kniepen. Ja, en dan erop. Ja. Oh. Ja. Zo wat blijven hangen. Jee, geluk. Mathieu? Luna, zet toch eens op de school. Heb je alleen zo? Nee. Kan u wel? Veeg niet zo fijn. Nu zijn we aangekomen bij het onderdeel de challenge. In de challenge battelig tegen Suus en erachter te komen wij het beste het gewerk en de ploeg. Ja, Niekje en Lies die zijn eigenlijk wel een beetje moe. Dus veel zetten dus nu de neer en Geer maakt zorgen. De ene van de tweeën dit de kinderen aan die kant van de tafel. En de andere de kinderen aan die kant van de tafel. Ze moeten hun spullen in hun tas, de jas aan en touw en de rugzak op de rug. En wie dat het eerste me klaar is, die heeft gewonnen. En het liekend gemakkelijk, maar ik wens u veel succes. We hebben allemaal de boterhammetjes op. Wil je alvast de spulletjes in de tas doen? En dan gewoon van langzaam. Ja, dat. Even kijken. Maar Olivier is nog aan het eten. Doe ze maar in de tas. Kom. Oké, pak in de jas. Doe maar de trommel in de tas. Doe hem er maar bovenin. De kinderen, als ik hem zo vast hou, kunnen ze dan zelf aankomen. Goed zo. Goed zo. Even kijken. Ja, Jean, ik nog de trommel in de tas. Kom zeg maar alvast bij de deur staan in. Dan is die oud. Ja. En dik. Even kijken. Die jas. Wie zit die jas? Dit is niet Montessori. Dit is niet Montessori, Lotte. Even Doe kijken. het maar zelf aan. 5 hours later. Martin, ik zeg doe maar. Laat maar eens zien. Kennen ze wel ritsen, of niet? De meeste een beetje helpen. Laat maar eens zien, Olivier. Ik moet even bijzeggen, ik heb 8 kinderen met die tweeën. Ja. Veel doen 8 kinderen alleen. Zo. Wacht, zou ik hem niet gaan strakker? Ja, echt respect, hè? Oké, als zeg Even kijken. En waar is die rugzak? Kom, kom weer in de rugzak. Olivier. En dan nog. Even kijken. Ja, niet zo Montessori, maar wel. Goed gedaan. Leuk, hè? En dan hadden ze de dorp allemaal een schön op. En als ze die ook nog goed hebben, dan wisten ze het nog een beetje. We gaan nu nog even boete spelen. Dat vind je het leukste onderdeel. Dat vind ik niet zo fijn. Ik wil wel samen lekker shoppen. Zo. Ik mag niet te roze. Of zie je te blauw? Voorzichtig. Oh.
Leuk, dat is gewoon nog een stuk stadsmuur ook wat voor vuur stond. Is het de stadsmoeder? Ja, weet ik niet, maar het ziet er wel Zo goed kennen wel, hè? zo uit, ja. Nee, wat ik wel bijzonder vind, ik heb natuurlijk wel dialect gesproken en Maastrichts. Ja. En ze verstonden het allemaal ook. Ja. ja. Ja, Ze zelfs reageren de er ook Italiaanse kinderen kunnen het in ieder geval verstaan. Dus dat is wel echt heel bijzonder, ja. rennen. Want je hebt al wat voor je ja, rennen. Ja, en Nikki had nu een broek plassen en dan moest ze daar natuurlijk meteen op acteren. En de broek hebben ze van, kregen de kinderen meerdere kleier met of heb je extra dingen We liggen? hebben extra kleden, maar kinderen die juist zindelijk zien, dan maken de ouders zelf gaan metnemen. Maar dat gebeurt niet altijd. Oké. En als dat niet is, krijg je echt heel schöne combinaties. Ja, Met blommenbreuk en met meertjes. Ja. Nou, dus gewet het ouders. Ja, zelf kleden metnemen. Ergens wordt het aan mijn nerves Maand of twee, dan verstonden ze het. Na een man of 2 verstond ze het al. Oh, Ja. wauw. Ja. Jean had ook heel goed dialect. Ja, Zo. dialect. Was even met Spengske vast zo, is iets. Ja, maar die zeggen ook van echt van die Maastrichtse woord, die neem je iedereen gebruik. Ja, En echt. dan merk ze aan dat kinderen toes echt Maastrichts weer opgevoed. Want ik dacht wel Spengske, boah, dat heb ik ook al. Ja. Er is wel al een paar keer metgemaakt dat er zeg maar plasincidenten plaatsvinden. Je hebt het vandaag al Ja, metgemaakt. ik heb al een onderbroek verzuveld. Ja? Nou, de mama's en de papa's komen eraan en de verzorgers en veel kunnen ook afschieten. Ja? Dankjewel. Keren gedoe. Ja. Dankjewel, tot de volgende keer. Ja, als je werk zoekt, precies van harte welkom. Of als we kinderen krijgen. Oh ja, ook. ook. Ik ben zo verdig wie een communiejas. Ik ben echt mee. Ik ben ook echt moe. En dit wordt maar een hoofddag. Dit wordt een hoofddag. Ik vond het echt een superleuke ochtend. Ik heb echt respect wie de pedagogische medewerkers doen. Ja, en ik vond het heel gezellig. En ik vond de kinderen super leuk. Ik word tevreden over mezelf dat ik de normen heb geleerd in een paar uurtjes. Ja, Ja. dus... En ook super zelfstandig. Dat Ja. was wel heel leuk om te zien ook. Ja, dus is wel echt wie het Montessori-onderwijs is geïntegreerd binnen de Ja. groep. Dus dat is wel heel leuk. Ja. Ja, en jouw leven allemaal. En Ja? echt top. We komen nog wel eens dikser langs. Ja, tot ziens. Dit was Plat in de Ploeg. En tot morgen. Tot morgen. Tot volgende week. Tot volgende week. Tot volgende Hoi, week. hoi. Dankjewel voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. En laat ons vooral in de comments weten wat je van deze aflevering vond. Doei. Doei!